Swag, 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 8-5-4, back again met een nieuwe video, back again met interesting one. Vandaag een beetje korte video, heet toch? We gaan vandaag de liedje van Chief Keef raden, heet toch? Guess the Chief Keef song. Voor ik begin aan de raad Chief Keef pokoe, ga ik eerst jullie mijn nieuwe t-shirt designs laten zien. They go crazy, heb je zakken allemaal, heet toch? Pokoe, misschien binnenkort, misschien nooit, weet ik niet. Maar de life motto is alive, you feel me? Heb je zakken allemaal in this bitch. Ah, kijk deze t-shirt designs, heet toch? Is nog een beetje in de design proces, dus misschien shit gaat veranderen, misschien gaat shit niet veranderen, begrijp je? Like this black tea, heb je zakken allemaal, 1799, which stands for Achie. Je peel me, alfabet, eerste letter A, zevende letter G, peel me, je ziet ook hier, de 1, 7, 9, 90. En elke nummer zie je de woord wat in de levensmotto is, begrijp je? De 1 heeft allemaal hip, de 7 heeft allemaal gul, lijp, tekeningen en shit. Begrijp je, hier is een andere variant van de same design. Green t-shirt en shit, hier is een white t-shirt. Look at this, this interesting one, begrijp je? Je ziet die uitlijning, dat is abstract. Kunst aan nippo van Turkse map, begrijp je? Heb je zakken allemaal in this bitch? Hier is lijpe design met de boy 8-5 lane. En hier is de lab creatief, begrijp je? Hier is mijn hoofd in die abstracte shit, begrijp je? En hier is die shit in de zwart. Dat was een beetje t-shirt designs. Nu ga ik beginnen en raden welke cheeky poko het is, begrijp je? Swag, level beginner. Oh, ik moest... Oh shit. Ik dacht die countdown was gewoon... Oh, binnen 3 seconden komt die shit. Alright, my bad. Maar deze was te makkelijk. Don't like. Brrr. Dit is level beginner. We doen dit, begrijp je? Dit is... Earned it. The B go off. I'll put them my he go off. Bang. Dit is Sauce Chamberlain met kapot lelijke clip. Yo bitch, got that wet wet my gun, got that wet wet. Easy. Deze poko heeft miljoenen remixes met famous Dex alles. Benido. Het geluid stopt gewoon. Oh. 300. Ik zat gelijk met mijn mind in de remix met Soulja Boy. En toen dacht ik van, is dat die autotune pokoe? Het is Love Notaries. Sick spiker jas en shit. Think global. Bro, wanneer gaat hij naar next level? Everyday. Jesus, so simple. Deze heet gewoon Everyday. Macaroni time. S.O. Schmikkens, macaroni tijd, begrijp je? Die clip van Fikkens gaat ham. Check die clip. Check deze macaroni time, check dan die Fikkens. Check dan deze weer, check dan die Fikkens weer. Oh song. Let me lucky one song. Pistol to his face, the be oh song. Oh damn. Wacht, pauze. De Dirk Kuyt pokoe. Ik heb nog steeds by the way niet gekeken. De Dirk Kuyt pokoe is instrumental van deze. Maar de who the fuck. Damn, ik weet hem gewoon niet. I don't know them. Shit man. 1 loss. Fuck. Damn. Moeilijk. I don't even know bro. It's crack. Kijk deze was die. Bij deze Chief Keef. Je ziet echt, hij is nog echt young boy. The savage en shit. That is too raw for my being. Je toch. Ik vind dit wel hard. Maar is te raw. Te raw. Iets na deze, dat hij bang en shit gooit. Toen hij was minder, heet toch, shooter. Hij was echt artiest ook. En dan fuck met de meer artistieke shit van Chief Keef, begrijp je? Dit is echt de BDK, GDK type shit, begrijp je? I don't like this. Now it's over. Degene die dit heeft gemaakt, bro, zet tenminste van... voor de beat drop of zo. Niet waarin hij de titel zingt. Kijk, zoals dit. Als de tekst. No kills! Shit! The loop for real. Kijk, broer. Ik hoor gewoon de titel. What's... Deze met Wiz Khalifa en 50 Cent. Die clip is recent gedropt.
Oh shit, deze is de instrument van Dirk Kuyt. Ik was te laat. Maar deze is Dirk Kuyt. Oh, minute. Yes. Ik heb deze niet eens zo gecheckt. I knew it still. I'm on that. Deze is wel ook die BDK, GTK type shit. Maar omdat featuring en shit is, vind ik het wel harder. Begrijp je? Bro. Deze. War. Bro, als ik op de bike zit en ik heb deze in mijn oren. Ik ga 1 miljoen kilometer per uur. Level challenging. Oeh. Ik heb deze nog vorige week geluisterd, maar ik weet die naam niet. Germs. Oké. Ik heb deze wel recent geluisterd. 4L. Dit is met Andy Milonakis, maar ik weet die titel niet. Met die gele design. Hey, Sion! Ik dacht, dit is die met Andy Milonakis. Ik weet die naam niet, maar ik wil big rubber bands, I'll be popping, bouncing. Kijk, die titel was niet de juiste titel voor deze pokoe, want bouncing. Hij zegt dat op het eind van die shit, maar hij moest een andere titel geven, denk ik. Deze ken ik niet, man. Ik zou zeggen Psych War. Kijk, deze periode van Chief Keef niet hard. Ik vond toen Lil Uzi harder. Dus je tot die periode. I didn't listen to that many songs. Bro, deze weet ik niet eens. Ik hoor voor het eerst. Jumanji. Kijk, ik heb ook zo. Ik slaat op in mijn telly. Als ik 1 keer luister en I don't like it. Dan ik verwijder. En dan hoor ik die ene pokoe nooit meer. Want ik heb niet meer opgeslagen. Heet toch, dit is zo'n pokoe. Deze hebben we 1 keer gehoord. Deze. Ik weet niet. Raw. I don't know, bro. Level hard. Okay, damn. Als ik eentje raad, ik ben Glowboy. Deze wist ik niet eens. Ik heb ook geen herinnering van deze. I don't even know. Pop gaat her, maar ik heb nog nooit gehoord. Oeh. As you get it really, then I really run with that shit like a running back. Deze van Nobody mixtape. Laat me even weer luisteren. Die pokoe zit in mijn mind, maar ik weet niet, man. Pit stop, bro! Run with that shit like a run. Maar je ziet die cover. Ik wist hem. Ik. Snowman. Oh, wat is van de driver? Lighthouse! Fuck! Deze pokoe gaat crazy hard, bro. De hele melodie is in mijn hoofd. Die Lighthouse moest ik weten, man. Bro. Dit is echt de Chief Keef die ik niet eens hard vind. Ah, de score komt op beeld. We gaan zien wat ik ben. Qua Chief Keef, luisteraar, je toch? Ben ik een Glowboy of ben ik een Flaboy gang, je toch? We gaan zien. I got the fuck fame, but I also got the motherfucking, also got the motherfucking glow gang. Begrijp je? Dus we gaan zien welke van de twee ik meer ben. Jeet toch? Dit was 8x5 Flame. Check mijn pokoes, check mijn andere video's. Swag. Like, reageren en abonneren. Als je het niet doet, ben je gewoon een m'n gootje.